maandag 7 december zijn wij begonnen met de eerste bezichtiging. Het KFPS is trots dat we deze keuring door kunnen laten gaan, ondanks alle coronamaatregelen. We hebben ervoor gekozen om een online livestream te starten, zodat de mensen thuis mee kunnen kijken hoe het ervoor staat bij de hengsten. Wij hanteren alle vereiste maatregelen, zowel voor mens als paard. Daarom hebben we alle trainingsstallen in groepen ingedeeld. Er hebben zich meer dan 300 hengsten aangemeld. De afgelopen jaren is er sprake van een lichte stijging. Vandaag, maandag 7 december, worden er 47 hengsten gekeurd. Hier wordt het paard beoordeeld op het exterieur, het zogenaamde lineair scoren. Er wordt gekeken naar het ras, de bouw en het beenwerk. Daarna mogen de hengsten door naar het straatje. Het exterieur en de correctheid van de bewegingsafloop worden hier bekeken. Men kan hierbij bijvoorbeeld denken aan het hebben van een minder sterke bovenlijn of het niet correct zijn op het spronggewricht. In stap en draf op de straat wordt gekeken of de paarden een correcte bewegingsafloop hebben. Hier wordt bijvoorbeeld gekeken of de paarden maaien. Ook luistert de jury naar de hoeven op het straatje. Nadat de paarden op straat geweest zijn, gaan ze in de kooi. Hier wordt gekeken naar de kwaliteit van de beweging. Heeft het paard een viertakt in de stap en hoe brengen ze bijvoorbeeld het achterbeen onder? En hoe gebruikt het paard deze? In de kooi tellen stap, draf en de beweging dubbel mee in de puntentelling. De hengst moet gemiddeld een 7 halen om door te kunnen gaan naar de tweede bezichtiging. Soms wil de jury de oudere hengsten nog aangespannen of onder het zadel zien. Hier ziet u Brent Abe van Galinga Staten. Dit is een Johannes Kinorbert. Ook wordt alles achter de schermen goed in de gaten gehouden. Er is een fotograaf aanwezig, een cameraploeg en de livebeelden worden goed gecontroleerd.